Karel Gildemacher van Snits is een van de vrijwilligers die de archieven ingang binnen om de informatie bij elkaar te garden. Informatie die haar zelfs vaak ook persoonlijk rekken. Gildemacher roept als bandbijkelijks alle dagen terug de nauwe Noorderhorn in zijn stad. En wat ik dus nooit realiseren ga, dat mijn eigen paken hier op dit even plak, zeg maar zeggen, dus dingen in 1823 Lidse huisjes, dat het daar binnen is. En ja, en dan ontdek je dat. En dan met hulp van wat je op die kaarten al jaren zeggen, dan zul je de kadastrale noemers en volkstelling noemers. En zo kom je er geen bij achter. En het binnenkrijgt die verhalen die het mensen met kwarten ek vinden kennen in de nieuwe databank van de Frieske Academie. Op een digitale kaart kun je een hoezon klikken en dan krijg je de wraad om nieuwe informatie. Voor eigenaars en bewoners uit het verlien. En zaken als de hierwaarde van een huis en de namen van de mensen, het beroep van de mensen. Zaken die het registreren binnen in belastingregisters en een volkstelling bijgelijks. De databank bestaat uit een gruttal digitale historische kaarten uit de tijdrek 50 en 1900. Naast de fjouwe plakken in de Zuidwesthoeken binnen jederek al jouw en dokum in het systeem zetten. En er binnen plan van een verdere uitbreiding. Het is nou wel zo dat er al reacties uit Friesland komen binnen van mensen die het echt informatie over het dorp hebben. En we zullen wel besjen of er misschien in de toekomst nog een groter project van te meidje is.